Mr. Pebble Banger. Una de Westlanamang, vaderland, Suriname is je vaderland. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Precies 2 jaar geleden, 2023 in december, werd de heer Bouterse dus veroordeeld tot 20 jaar celstraf. En we weten allemaal de herrie dat is ontstaan, want zijn cellenhuis als het ware werd gebouwd op het terrein van een militaire hospitaal. Nou, het huis is gebouwd, ja, het cellenhuis is gebouwd, maar wat zal er dus gebeuren met het cellenhuis nu? Want zoals we zien is er een schutting rondom gebouwd. Is het nou bestemd voor iemand anders of ja, zal het net zo blijven staan? Dit cellenhuis werd gebouwd voor de heer Bouterse vlak voordat hij veroordeeld werd. Na zijn veroordeelproces is het zo gebleken dat hij dus ontsnapt is, ondergedoken is, of hoe men wil zeggen, hij is voortvluchtig geweest. Maar tot nu toe zien wij dus dat het cellenhuis verder en verder wordt verbouwd. Voor wie? Waarvoor? Is er iemand anders die dus daar gaat zijn of ja, tot veroordeling daar moet blijven? Dit is hoe het cellenhuis van de heer Bouterse eigenlijk eruit zou moeten zien. Het is momenteel nog onder constructie. We zien dat er ook een schutting wordt gebouwd. Nog heel wat andere dingen. Voor nu is het gestopt, maar we hebben geconstateerd dat nog vorige week de mensen bezig waren dus heel een of andere werkzaamheden te verrichten. Nog steeds niet is het bekend wat het doel precies was. Waarom men hier de heer Bouterse wou houden. Waarom een veroordeelde eigenlijk hier op het terrein, of ja, terrein ja, van het militaire hospitaal zou moeten zijn. En nu dat de heer Bouterse er niet meer is, het is wijlen ex-president van Suriname, wat zal er nu gebeuren hiermee? Is het bestemd voor de andere veroordeelden die nog steeds hand in hadden in de 8 december moorden? Of zal het net zo blijven als een memory voor wat waarin eigenlijk de heer Bouterse zou komen te staan? De dood van de heer Bouterse heeft dus heel veel ruis gecreëerd, want de mensen vroegen dus ook naar een staatseer. Maar omdat hij een veroordeelde was, ook een voortvluchtige, is het zo dat hij dus dat niet heeft gehad. De mensen gingen dus vreselijk tekeer. Alleen het feit omdat hij geen staatseer heeft gekregen. Maar wat wij hebben gezien, dag van crematie, is dat wel een volkseer aanwezig was. Maar om terug te komen op het cellenhuis van de heer Bouterse. Wat gebeurt er hiermee? Dat is nog een grote vraag. Tussen de samenleving, tussen de mensen. Wie komt daar te staan? Niemand weet en niemand weet ook wat er hiermee zal gebeuren.
Kijkers, dit was gewoon een throwback. En om je te wijzen waar de heer Bouterse zou komen te zitten als hij inderdaad veroordeeld zou worden tot zijn celstraf. Dit blijft voor nu een herinnering. En een grote herinnering sowieso. Kijkers, ik ben Krishna Lakpat van Kulturo TV en ik wens u een fijne dag verder. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland.